welcome. This is the energy vibration reading for all sun, moon, and rising. Boogschutter mensen. Het is de eerste week van de maand of mei. En de week begint vanaf 1 tot en met 7 mei. En ik moet best wel zeggen dat het is een week waar de moon zijn de vocal. De maan die staan zo uit, 2 vol en 2 half. Zorg er hiervoor dat bepaalde situatie wordt veranderd. Zorg er hiervoor dat stabiel komt in je leven. Zorg er hiervoor dat je heeft een soort of stabiel en je luistert naar je intuïtie, omdat dat is de informatie wat de universe stuurt nou naar je toe. Als we gaan even verder en we zitten alles aan wat om te kijken en te bekijken. Je week begint met 9 van staven. 9 van staven is een prachtige energie. Je weet dat je wordt beschermd. Als we gaan even verder, we hebben de prins van cups. De prins van cups is de energy vibration. Ik ken de kinderen van jullie of dat soort van dingen. Of ik ken iemand die komt dwars bij bepaalde soorten energie, oké? In de middel van de week, je hebt de alpha moon. De moon is hier met 1 alpha moon achter, 2 full moon. Daar is een situatie. Het is een cosmic week, mensen. Leren wat het is, een cosmic week. Het is niet een week waar allerlei dingen dat gebeurt op de mundane world en de 3D world, maar het is een week wanneer je cosmic family, de cosmic family, wil contact met je nemen. Dus hier staat iets in deze week dat je moet hier opletten. Daar komt lux in je leven, heel veel lux in je leven. Als je ziet hier, de as van Pentacles is hier, maar daar komt heel veel lux in je leven. Daarbij heb je ook de energy vibration van de koning. De koning is in de omgekeerde vorm. En deze situatie laat je even zien, dat bepaalde situatie met deze vrouw, wat is gebeurd, het klopt niet. Er is een situatie waar het klopt niet. Oké, dus je moet even realiseren de situatie dat plaats is genomen en dat u bepaalde dingen, je ziet het anders. Op zaterdag je familie ga je steunen. Op zaterdag, dat is een groot steunen. Je familie ga je echt steunen. En je gaat even krijgt die energie van de unjust wordt gebalanceerd. En dit heeft mee te maken met de situatie dat was onjust tegen jou. En dat heeft mee te maken met deze koningin van de cups. Dus de steun van je familie en dat soort van situatie gaat echt best wel binnenkomen. En je gaat het echt wel zien hoe een bepaalde situatie is verwerkt en gewerkt. En hier ga je echt veranderen in je leven. En je gaat even zien hoe belangrijk bepaalde situatie gaat best wel voor je uitkomen. En dat gaat je best wel lukken. Dus geniet hiervan en realiseer hoe krachtig certain aspecten van je leven gaat best wel gebeuren. En dan zie je hoe een bepaalde situatie ga je best wel helpen om jezelf te verbeteren. En je komt daar op een sens en een manier wanneer je gaat even zien belangrijke situatie in je leven wordt veranderd. Vanwege doordat whatever de situatie was, die energy vibration van je familie ga je best wel helpen door deze situatie dat is ontstaan door bepaalde reden. En deze situatie kunnen ontstaan door de koningin van de cups. Want er is een situatie dat is niet van toegestaan. Waar de koningin van de cups gaat even bepaalde situatie doen en het klopt niet. Oké, dus daar zijn er heel veel soorten situaties. Als je kijkt,
de situatie met de 9 van staven met die prins van de cups. Dat is iets wat is hier aan de hand, oké? De 10 van pentacles is echt een leuke energy vibration dat je vindt dat je komt gewoon in connectie met, maar toch zie je dat deze situatie is vanaf een hoge en high energy level in je leven en je kan gewoon best wel wat verandering daar kan even meenemen en je kan bepaalde situatie even jezelf kan helpen om oprecht een soort van deel van iets is even aan het veranderen. En dit is gewoon krachtig. Dit is gewoon goed, omdat je krijgt gewoon balance. Dus als we even goed kijken aan wat is het dat jullie moeten echt realiseren, is succes. Succes. En voor sommige mensen is succes, voor sommige mensen, je hebt best wel, als je bent een man, je hebt best wel wat situatie dat je moet best wel hier even na gaan kijken en probeer even balance hier in te brengen in bepaalde situatie. En door in balance in bepaalde situatie te brengen, dan ga je zien een transformatie in je leven. Je gaat zien echt een transformatie in je leven komen dat je hebt nooit gezien. En dit, en hiervan, je wordt heel blij voor vanwege doordat je ziet dat deze transformatie gaat je best wel helpen om een heel op dezelfde manier dingen te bereiken in je leven. En het is best wel goed, want als je even bekijkt hoe het is dat intuïtie, de luxe dat je krijgt in je leven, en luxe hoeft niet dat je zeer rijk bent, maar luxe kan bedoelen dat je hebt innerlijke wijsheid en je bent heel connect met jezelf en je bent oprecht naar andere mensen en dat geeft je innerlijke rust, maar ook luxe in je leven, omdat dan je leven zal vibrate op dat energy vibration dat je geeft uit naar andere mensen. En dit is wat ik probeer mensen om te leren. Als je mensen behandelt met respect en dat soort van ding, je krijgt dat ook terug. En doordat, je krijgt zo een prachtige, good energy vibration. En je snapt gewoon hoe prachtig dit is en hoe goed dit is. En door dat echt de verstand van om te hebben, dan ga je zien hoe bepaalde situatie wordt uitgewerkt in je leven. En hier, het is een krachtige week. In whatever manier bekijk je deze week, je bent beschermd. Je bent beschermd van de koningin van de cups. De koningin van de cups, dat energy vibration, wat ze proberen om te doen. Je gaat even zien dat deze situatie gaat best wel oplossen. En met de oplossing van deze situatie, je gaat even creëren iets een beter leven voor jou. Dus dit is best wel goed. Dus ja, ik ga het even zeggen tegen jullie. Geniet hier van de week. En ik ga zeggen namaste tot volgende week.